Hallo, hele goede morgen en welkom bij een nieuwe vlog. Mocht je mij nog niet kennen, ik ben Angelique van magischegeurtjes.sensie.nl. Jullie onafhankelijke sensieconsulenten. Ja, het is inmiddels 8 augustus. Ik weet het, ik ben een week te laat. Maar ja goed, daar had ik ook een legitieme reden voor, want vorige week had ik totaal geen stem. Nou ja, er kwam er wat gepiep uit. Niet dat ik muziek voelde of wat dan ook, maar ik had wel een hele lelijke keelontsteking. Dus ook flink aan de antibiotica gezeten. Dus dat was gewoon heel even mijn mond houden. Ik wilde wat Rotterdams zeggen, maar ik denk dat staat niet, dat gaat niet. Maar goed, ja, weet je. Dus goed aan de antibiotica gezeten. Het was echt een lelijke keelontsteking. Maar zeg je, heb je je ziek gevoeld? Nee, dat viel wel mee. Ik had ook geen koorts. Alleen geen stem. Nou ja, en weet je, en als je niet kan kletsen, kan je ook niet vloggen. Nou, er kwam echt bijna geen geluid. Echt geen geluid uit. Het was niet om aan te horen. Maar ja, goed. Als je tegen je cliënt zegt de week ervoor, goh, u heeft denk ik op een hoekje gestaan en u bent uw stem kwijt. Nou ja, toen werd ik gewoon flink goed teruggestraft. Dus nou ja, dat zeg je dan ook geen tweede keer meer. Ja, dus ik heb het goed geweten. Ja. Dus ik ben een week te laat. Maar goed, nu wel weer bij stem. Als het goed is, kan ik nu in ieder geval vloggen. Er komt ook genoeg aan. Dus de komende dagen zal ik wat vloggen laten. Hoe moet ik dat zeggen? Online gooien. Ik ben met smart aan het wachten op de UPS-bezorger. Want die moet mijn nieuwe gidsen brengen. De Wiftbox brengen. Ik mag van een klant de Hedwig-warmer aan jullie unboxen en vloggen. Dus dat is ook wel heel erg leuk. En dan heb ik in ieder geval vandaag mijn Sensi-dag. Want als ik de nieuwe gidsen heb, ik heb al. Dat ligt hier voor me. Even kijken. Kijk. Ik heb al. En dan laat ik niet zien welke geur dat dit is. Maar verschillende geurfiltjes al openmaken. Dus het ligt helemaal klaar om straks de snuffelgidsen te gaan maken. Heb je zoiets van, hey Angelique, ik ken jou niet. En ik zie in jouw vlog dat je iedere keer snuffelgidsen maakt. Ik zou er ook graag één willen. Laat dan even in je comment achter, zodat ik in ieder geval, of even een pb'tje via de sociale media kanalen, zodat ik in ieder geval met je contact op kan nemen en dat je alsnog een snuffelgids kan krijgen. Dus laat dat dan heel even weten, want ja, voor mij is het natuurlijk elk half jaar een terugkerend ritueel. En sommige van mijn klanten die hebben echt zoiets van, Anne, dit is een collectors item, hier ben ik hartstikke blij mee. Dus ik kan niet wachten op de nieuwe. Dus ja, dus daar wordt de komende periode hard voor aan gewerkt. Om dat in ieder geval te gaan regelen. Maar goed, het is nu in ieder geval wat ik afgelopen maand verbruikt heb. En zoals jullie kunnen zien, ik heb flink huis gehouden. Mijn mandje zit echt helemaal nokkie vol. Dus dat kunnen jullie verwachten. Jullie kunnen natuurlijk de vlog verwachten als de bestelling binnen is. De unboxing van de Wiftbox kunnen jullie verwachten. De Hedwig warmer die ik aan jullie wil laten zien. Wat had ik nou nog meer? Volgens mij nog iets. Ik weet het niet meer. Maar ik had zoiets van, het wordt in ieder geval vandaag een druk dagje als alles binnenkomt. En ik natuurlijk aan jullie alles wil laten zien. Maar ja goed, dat zijn natuurlijk aantal vloggen. Maar die zal ik in ieder geval in de loop van de komende dagen. Want anders hebben jullie opties van, kunnen het niet bijhouden. Ja, dat snap ik dan ook. Dus, en wat ook gaat komen, dat het natuurlijk al de 8e is. En ik had natuurlijk vorige maand de warmer van de maand. Dat is ook echt zo super als consulentenperk kunnen vooruitbestellen. En toen dacht ik van, nou ja, weet je, die vind ik echt zo super. Die wil ik heel erg graag zelf hebben. Staat ook echt te shinen in mijn slaapkamer. Dus ik doe die perk uitzetten. Totdat ik dus zag wat er aan gaat komen. En ik ben natuurlijk wel van de Halloween. En meestal met Halloween doe ik mijn warmers wisselen. Omdat ik het dan een beetje in Halloween stijl wil hebben.
En vervolgens doe ik het dan ook nog eens dadelijk. Ja, een beetje met de feestdagen. Meestal november. Dan komt hier bij mij de Disneyboom in de hoek te staan. En dan komen er beetje bij beetje de kerstwarmers tevoorschijn. Nou, in ieder geval die op het kastje, die zet ik dan wel alvast neer. Want dan hoef ik niet meer in die hoek te wezen met alle stekkeraansluitingen. Maar tot die tijd ja, is het nog niet. Maar er komt echt zo'n leuke warme van de maand uit. En ik had echt van, die moet ik hebben. Dus ja, en ik ben ook heel erg benieuwd naar de nieuwe geur van de maand september. Dat moet echt iets zijn in de vorm van kaneelbroodjes. En zoals u weet ben ik een lekkerbek bakkerijgeurenmeid. Of in ieder geval, als het maar met snoepgoed te maken heeft, vind ik altijd lekker. Bijna altijd lekker. Er zit af en toe wel eens een geur wat bij mij net de plank mislaat, maar over het algemeen net niet. Dus die gaat ook komen. Die zal ik waarschijnlijk tussen de 10e en de 20e binnenkrijgen. Dus zodra ik ook die binnen heb, kan ik die ook aan jullie laten zien. Dus hebben jullie zoiets van, oh, maar die is wel heel, heel, heel gaaf. Stuur dan ook een pb'tje, zodat ik jullie in ieder geval op de pre-orderlijst kan zetten. Maar goed, het is nu augustus, transitiemaand. Heb je zoiets van, wil je nog wat voordelige wax hebben van de zomercatalogus? Is dit de maand, de weken nog dat je kan scoren? Want vanaf 1 september zijn de geuren, de webshop uit de zomersgeuren, de meeste fruitgeuren, sommige warmers die gaan eruit. Dus die kan je nog voordelig scoren in het kopje aanbiedingen. En dan laatste kans, dus dan vind je dus in ieder geval de wax en de warmers die eruit gaan uit de zomercollectie. Ook niet wetende of die überhaupt terugkomen. Dus heb je ze van, hé, maar ik vind Shoreline Drive geweldig. Dat is echt een typische zomergeur. Ik weet ook niet of Shoreline Drive volgend jaar terugkomt. Dus weet je, dit is ook het moment om jouw favoriete geuren uit deze catalogus, die dus nog deze maand geldig is, om die dan in je Scentsy Club abonnement te doen. Want ik weet ook echt niet of ze volgend jaar terugkomen. En dat weet je nooit bij Scentsy. En soms komt een geur erin en soms absoluut niet terug. Zoals bijvoorbeeld Pink Promenade. Ja, en dan denk je van, wow, had ik het nu maar in een Scentsy Club abonnement gedaan. Want dan hadden ze in ieder geval, had je in ieder geval die geur nog tot je beschikking gehad. En nu anders gewoon nada. En weet je, er is niks rotter dan een Scentsy Heartbreak. Wat ik ervaren heb met Dumbo. En dan heb ik in ieder geval begrepen. Maar of wij hem ook krijgen, dat weet ik niet. Maar ik geloof dat Dumbo weer terugkomt. Al dan niet met ook een nieuwe geur. Dus zodra in ieder geval die terugkomt, drie keer rijden. Wat ik natuurlijk dus gelijk in mijn Scentsy Club gooi. Precies. Die dus. Maar ik ben meestal meer van de herfst-wintergeurtjes. Als jullie kijken naar mijn Scentsy Club abonnement. Cozy Cardigan komt terug. Hug in a Mug komt terug. Ook zo lekker. Gewoon alsof je chocoladecake warmt in huis. Zo lekker. Winterberry Apple Tea is echt zo'n lekkere, mooie wintersgeur. Zeker als het zoals nu. Nou, het valt nu wel mee. Het zonnetje schijnt. Maar afgelopen dagen ja, was het gewoon dat je denkt van, het lijkt wel herfst. Maar dat ga je denk ik ook wel een beetje zien misschien in wat ik heb verbruikt afgelopen maand. Want afgelopen maand was ik wel een beetje dat ik dacht van, oh, ik begin een beetje in de herfstsferen te belanden. Omdat ik het ook gewoon echt koud had. Het was somber, het was donker, het was ongezellig. En tuurlijk maak ik het gezellig in huis. Maar ja, weet je, dan krijg ik toch ook weer een beetje type herfst en die kant op dat ik denk van, oh, lekker, behagelijk, lekker. Dus ja, dus dat zullen jullie wel gaan merken. Ik begin gewoon eens met de grote dingen in mijn mandje. Dat is een, even kijken hoor, want dat heb ik nu allemaal opgebruikt. Ik begin eerst met een setje. Ik heb een fles laundry liquid, vloeibaar wasmiddel. Windowsill Grease met een pot waskorrels opgemaakt. In principe is het één fles en twee potten waskorrels.
wat je uit een set kan halen. Of in ieder geval wat je met één fles kan doen. Ja, ik doe er natuurlijk reten lang mee. Doe hier mijn handdoeken mee en mijn witte was. Ja, zo lekker. Echt zo super. Je legt het in je kast en je haalt de handdoek of je baddoek of maakt niet uit, je onderbroek eruit. En het ruikt gewoon zo lekker. Zo schoon, zo fris, zo super. Heb je een vloeibaar wasmiddel en hij is leeg, bewaar het pompje. Want mocht het een keer voorkomen dat je pompje defect is, heb je altijd een reservepompje in huis. Of mocht het zo zijn dat je een fles afwasmiddel hebt van Sensi, bewaar dan ook het pompje. Want dan kan je afwasmiddel beter doseren. Dus niet zozeer dat de afwasmiddel in de vaste collectie zit, absoluut niet. Maar als je gaat kijken naar bijvoorbeeld dadelijk de herfstcollectie, de speciale herfstcollectie, dan kan je wel weer afwasmiddel verkrijgen. Ja, en dan is dat toch zo'n fijn systeem dat je dan gewoon die erop kan doen. Oh, dat is de UPS-bezorger. Ik kom zo terug. Zo, daar ben ik dan weer, want dat was de UPS-bezorger. Zo zullen we kunnen zien. En ik heb wel heel diep respect voor die gozerd. Hij is reet te zwaar. Hij is echt reet te zwaar. En die knul die doet alles op zijn fiets hier in de wijk. Dus als hij zo'n oh meid dat jij thuis bent. Ik zeg, want hij is reet te zwaar. Ik zeg, oh gozerd, dankjewel. Hij is echt reet te zwaar. Want ik loop er gewoon van. Het is een kort stukje hoor. Want dat zien jullie niet. Maar ik ga hier dus mijn kamer uit. En dan moet ik een hoekje om en een hoekje om. Dus ik ben zo bij de deur. Maar hij is echt reet te zwaar. Kanonnen. Maar goed, vandaar dat ik dus nog even een beetje loop te hijgen. Dus ja, waar hadden we het over? Over het vloeibaar wassysteem. En dus bewaar altijd het pompje als je flesje leeg is. Je weet nooit als je een reserve nodig hebt of als je de afwas gebruikt van Sensi. Want daar kan je hem dus ook op gebruiken. Wat ik ook heb, en dat is, die is er ook eindelijk aan. Dat is de Fiji Flower. Een heerlijke geur. Begon ooit als een zomercollectie. Vorig jaar. En die was zo lekker. De geurwax daarentegen was wat minder. Dat ik dacht van, oh nee. Was het ook zoiets als de geurwax. Maar daarentegen. Zo lekker. En zo'n mooie bloemengeur. Ook zo sterk. Ik denk ietsjes minder sterk als bijvoorbeeld Windowsill Breeze. Maar hij zit echt wel in de wat sterker geurende geuren. In dat gamma. Dus zo lekker. En ik heb een pot Yummy Time op. En Yummy Time gebruik ik voor mijn beddengoed. Dat is ook zo'n mooie dromerige geur. Echt een bloemige lavendel. Dus ja, daar was ik dan weer mijn beddengoed in. Hé, ik moet echt even bijkomen. Echt, en dan denk ik, oh, en die gozer dan echt op zijn fiets, hè? Dat is echt niet normaal, man. Dat ding is zwaar. Echt. Maar goed. Wat wil je met een aantal wifboxen en gidsen en een warmer en weet ik het wat allemaal nog meer. Want het was een vrij grote order. Dus ja, ik heb dadelijk wel wat leuks te doen. Vind ik altijd leuk. Dus ik heb echt vandaag, het is vandaag mijn vrije dag, maar het is ook mijn Sensi dag. Dus dan ben ik lekker voor Sensi aan de vreubel inpakken. Lekker, helemaal zin in. Word ik weer helemaal vrolijk van. Dus ik blijf wel even stuiteren vandaag. Maar goed. Dan zit er nog wat bijzonders in. Oh ja, een lampje. Want bij mijn bed heb ik een mini-warmer zitten. En die gebruik ik niet voor de geurwax. Dat is de Crowned in Gold. En die gebruik ik eigenlijk als bedlampje. Omdat die gewoon zo mooi is. En gewoon ook eigenlijk heel ideaal is als bedlampje. Maar mijn lampje ging stuk. Over lampjes gesproken. Als je denkt van ja, maar ik zie in de laatste kanshoek de lampjes staan. Schrik niet. Want de losse lampjes, ja, die gaan eruit. Maar de lampjes blijven. En die zullen voortaan in een drie lampjesbundel aangeboden gaan worden. Dus ook in alle kleurtjes. In de 15 watt, 20 watt als de 25 watt. Heb je voor de obsidiaan warme de 40 watt lampjes. Ja, die blijven wel nog los. Maar de rest komen dus in een bundels van 3. Dus niet schrikken als je denkt van ik zie lampjes tussen staan. Niet schrikken.
zijn, gaat helemaal goed komen. Dus ja, maar ja, goed. Ook die kan je dan in ieder geval lekker voordelig in de laatste kanshoek daardoor aanschaffen. Altijd leuk als je wat kan besparen. Even kijken, wat heb ik nog meer ertussen zitten? Een setje pots. Ja, dat is waar. Die had ik in de auto. En in de auto heb ik mijn mini-ventilator. En hij ruikt nog wel wat licht. Maar oh man, dit was zo'n lekker. Kijk, er zitten twee verschillende in. Eerst de Pink Sunshine. Die was van de Valentijnsdag collectie. Die zat er nog in. Omdat ik het doosje bewaard heb gebleven. Ja, gewoon bewaard heb. Er ligt nog een Pink Rhubarb Sugar in de auto. Dus die doet het nog licht. Die is nog niet helemaal uit. Maar deze is zo onwijs lekker. En als je zegt, wat zijn nou pots? Maar je hebt natuurlijk de geurwax. Maar dit zijn, ik weet niet of jullie het een beetje kunnen zien. Maar dit zijn geurparels. En die leg je dus op een mini-ventilator. Heb je de lucht, het luchtfiltersysteem. Daar kan je ze ook op doen. Heb je een wandventilator. Daar kan je dus je pots voor gebruiken. En dat is dus eigenlijk het waxloze systeem van Sensi. En ja, ik gebruik ze. Ik vind ze ideaal voor in de auto. Dus en daar heb ik dus mijn USB-poort, mijn mini-ventilator ingeplukt. Zo lekker. Dus ja, echt helemaal super. Maar doordat ik natuurlijk ook niet altijd dat ding ingeplukt heb, had ik ook een... Heb ik daar nog een stokje van? Nee. Had ik ook een Carbar Clip. En de geur Mahala Coconut. En hij ruikt nu nog zelfs nog een heel klein beetje. Maar die heb ik ook echt heel lang in de auto gehangen. In de auto gedaan. En om uit te proberen, als je hem uit de verpakking haalt, is hij wat olieachtiger. En hoe meer dat hij natuurlijk uitdroogt, hoe droger dat hij wordt. Dus in het begin is hij vrij sterk. Dat vond ik wel. Echt vrij sterk. Dat ik dacht van, oh, kanonna. Dat is sterk. En dan fudgt het wat meer uit. Maar dan nog ruikt hij onwijs lang. En ik heb nu, denk ik, afgelopen maand... Ik heb hem vorige maand de tweede ingehangen. Want Carbar Clips kwamen altijd per twee. Ja, en die doet het ook nog steeds. Dus als ik de auto instap, ruik ik nog steeds de Mahala Coconut. Dus ja. Nou, dat gezegd hebben we. Dat waren de wat bijzondere dingen. En dan gaan we over naar de geurwax. Want ik heb echt flink huis gehouden. Waar begin ik mee? Ja. Nee. Ja. Nee. Ja. Wat gaan we doen? Want van sommige had ik nog maar één blokje erin zitten. Of twee blokjes erin zitten. En toen had ik zo, ja, weet je, ben ik nou klaar mee? Ik ga die nou eens opmaken. Zoals bijvoorbeeld de Vanilla Bean Buttercream. En dat is gewoon, dit is echt gewoon zo lekkere vanille. En ook trouwens, als je van het mixen bent, een goede mixer. Ken je de Wit is echte boterbabbelaars? Dan is dit dus, ja, de 1 op 1. Echt, de 1 op 1 met Wit is echte boterbabbelaar. Zo lekker. Echt zo lekker. En super zoet, goede performer, goede mixer. Wat ook echt dan, als je een andere geur erbij doet, of een poederige bloemengeur, wat er nou net even voor zorgt dat die de andere geur echt gewoon goed optilt en daardoor wat mooier uitkomt. Dan heb ik opgemaakt en van de Island Days collectie, en die is denk ik nu van, ik weet niet meer of die van vorig jaar was of van het jaar daar weer voor, de Driftwood en Jasmine. En dat is best wel een bijzondere collectie. En ik moest heel erg aan deze denken, aan een assortiment van zonnebrandolie. En ik had, ja weet je, mijn moeder was altijd heel erg van de Yves Rocher. En die had ook een assortiment van zonnebrandolie met een geurtje er altijd in. En daar vond ik deze heel erg op lijken, de Driftwood en Jasmine. Trouwens ook wel een hele goede performer. Volgens mij dacht ik in de uitverkoopboek te zien. Dus hou je hier heel erg van. En hou je heel erg van jasmijn.
Want die komt wel heel erg door. En van een goede presteerder, check dan die uitverkoophoek. Want je weet, ik zeg altijd, check die uitverkoophoek. Je weet nooit wat voor leuks je gewoon tegenkomt. Wat zit er nog meer in? Welke heb ik ook opgemaakt? De Raspberry Hibiscus Tea heb ik opgemaakt. Dat is een van de 10 nieuwere geuren van deze zomer geweest. Ja, dit is de zomerse variant van Winterberry Apple Tea. Zo mooi. Ook echt zo mooi. Zo zoet. Absoluut framboos wat je ruikt. Ook het comfortabele gevoel. Alsof je met een heerlijke beker fruitthee zit. Zo lekker. Gaat in de nieuwe catalogus niet worden. Ben je hier groot fan van? Stop hem in je Essentie Club. Echt. Stop hem dan in je Essentie Club. Want hij is clubwaardig. Dat jullie dat weten. Dan heb ik opgemaakt de geur Pineapple Rose. En dat is een geur van de maand geweest. En zo sterk. Je ruikt echt de ananas. En je ruikt ook echt de roos. En ook heel krachtig. En dan weet ik van het begin van het jaar. Maar dan weet ik even niet meer welke maand. Dus ja, maar ook echt zo mooi. Dat was ook echt een hele mooie geur. Tropic Nectar heb ik opgewarmd. Ik had even behoefte aan wat anders. Dus die heb ik ook opgemaakt. En dat is echt een hele mooie zoete, maar ook een hele mooie citrusgeur. Aan zich ben ik niet zo van de citrus. Maar ik had even zoiets van, even mijn snuffert refreshen, resetten. En ik had hier ook nog maar 1 of 2 blokjes van. Dus toen dacht ik van, maken we hem gelijk op. Even kijken, wat heb ik ook opgemaakt. Dat kan je ook zien, want sommige barren hou ik voor mezelf. En ik heb een display waar ik soms waxbarren in neerzet. Maar het is best wel goed warm geweest, dus die heeft in de display gelegen en die is een beetje de olie gaan druipen. Dus ja, weet je, die maak ik dan gewoon lekker zelf op. Marvel Nine Realms is echt een hele lekkere frisse geur. Hey, is niet volledig mannelijk, absoluut niet. Maar wel heel lekker. Lekker fris door de bergamot. En ook een beetje zoet. Maar het is gewoon een hele mooie, frisse, stoere geur. Echt lekker. En als je zegt van ja, maar je hebt de Marvel geur en je hebt die van bijvoorbeeld DC. Wat natuurlijk ook best wel een hele stoere geur is. Ik ben echt een Marvel meisje. Ik kan er niks aan doen. Van de week ook Guardians of the Galaxy 3 eindelijk gezien met de grote doos zakdoeken. Had ik ook echt nodig. Want door die keelontsteking stond mijn antenne ook een beetje heel hoog. Een normaal iemand die moest, wat ik begreep, al een traantje laten. Nou ja, ik heb echt hysterisch lopen janken door die keelontsteking. Dus ja, ik ben ook echt een lekker ding af en toe. Ik weet het. Ja. Maar ja, hij is net even anders dan de vorige 2 voorgangers. Ik vond hem bloedserieus. Het is een hele bloedserieuze ondertoon in. Je krijgt meer achter de achtergrond van Rocket te zien. En daar wordt ook een nieuw karakter geïntroduceerd. Dat is Adam Warlock. Die de Guardians of the Galaxy gaat versterken. En ja, er worden wat verhoudingen op scherp gezet. Als dat wat knoopjes aan elkaar vast worden gemaakt. Dat je denkt van, oh, maar nou begrijp ik waarom Rocket zo reageert. En daarnaast, ik moet zeggen, Cracklin en Cosmo de Dog. Die waren een beetje het komische duo wat de film in balans hield. Want anders was het echt wel een heel bloedserieus onderwerp. En ja, ik moest zo lachen om die 2. Echt zo fantastisch. Dus ik moet zeggen, ondanks dat ik hysterisch heb lopen janken. Ik vond hem super. En beter, want ik heb de laatste die ik hiervoor gezien had, was Ant-Man Quantumania. Ik dacht van,
Laten we het daar maar niet over hebben. Maakt deze weer een hoop goed. En ja, ik ben benieuwd. Ja, want we weten natuurlijk weer hoe het weer verder gaat in het Marvel-universum. Dus ja, ben benieuwd. Maar goed, we gaan weer terug naar de geurwax. Wat is ook een leuke? Wat is ook een leuke? Wat is deze? Oh ja, Watermelon Tangerine. Want we hadden in juli ook nog een paar hele, hele hete dagen. En toen dacht ik, ik wil een wat verkoelende geur. En dat is Watermelon Tangerine. En dat is ook echt gewoon fris, schoon, puur watermeloen. Echt super lekker. En ook omdat ik... Ik vond watermeloen heel erg lekker. Maar door mijn gastric bypass omzetting kan ik gewoon fruit... is een no-go. Dan krijg ik gewoon buikpijn. Waarschijnlijk door de fruitsuikers. Dus ik heb toch kunnen genieten van mijn portie watermeloen. Dus ja, lekker. Daarnaast hadden we... Oh, ik heb echt te veel geurwax afgelopen periodes gebruikt. Wat ga ik doen? Pacific Mist. Dat was de geur van de maand juli. Ook zo mooi. Echt super. Je kan het eigenlijk wel vergelijken met een broertje of zusje van de North Coles van Frozen. Alleen net even, toch net even een tikkie anders. Maar ook zo mooi. Zo lekker. Aquatisch. Zoet. Nog steeds te verkrijgen. Dus ik zou zeggen... Sla je slag als je hiervan houdt. En zeker voordat er dadelijk de webshop uit is. Pacific Mist. Dan heb ik opgemaakt. Even kijken. Wat is handig? De Pink Leather. Pink Leather is de geur van de maand. Kijken, we zitten nu in augustus. Ja, ik had natuurlijk de warme van de maand augustus besteld. Dat is de Rainbow Lagoon. Inmiddels echt super in mijn slaapkamer. Maar als consulentenperk kan je dus je abonneren op de warme van de maand. Waardoor je de warme van de maand net even wat eerder krijgt als dat in de webshop belandt. Zodat je natuurlijk die ook aan jullie zou kunnen laten zien. Daar kreeg ik dus 8 waxbarren bij in de geur Pink Leather. Maar die zit in de slaapkamer, is al de tweede bar aangebroken. Je krijgt er dus 8 waxbarren bij. En toen ik dus de beschrijving las, dacht ik, oh god. Dit gaat wat worden, want dadelijk zit ik met 8 waxbarren vast. Ik denk, nee, dat moet ik niet hebben. Dadelijk is niet te hachelen. Nou, hij is zo mooi en zo lekker en... hij is wel ietsjes licht. Dus voor mijn huiskamer is hij net te licht. Maar voor in mijn slaapkamer. Oh. En zo'n goede performer. Zo lekker. Behagelijk. Cozy. Je ruikt wat aardbei. Je ruikt de amber. En een beetje musk. En het is zo'n mooie dromerige geur. Warm. Behagelijk. Ideaal om lekker gewoon op weg te dromen. Dus, nou ja, goed. Ik vind hem zelfs clubwaardig. Dus mocht ik door mijn stapel heel ver komen. En hij gaat richting de webshop uit. Ja, dan moet ik echt wel over nadenken. Of ik hem dan in mijn Sensi Club abonnement ga gooien. En die is al vrij groot. Dus daar moet ik echt even over nadenken. Daarnaast, wat ik heel verrassend vond, als we dan toch even over mijn slaapkamergeuren hebben, hadden we ook nog de Woodland Meadow als nieuwe geur. En de Mountain Sunset. Die had ik nog niet verwarmd. En allebei ook zo lekker. Het zijn wel wat lichtere performance voor in mijn huiskamer. Eigenlijk hetzelfde verhaal als de Pink Leather. Maar in mijn slaapkamer, zo super, kwamen ze helemaal tot hun recht. Mountain Sunset is heel mooi, zacht. Het is een mooie, zachte bloemengeur. En Woodland Meadow is gewoon een hele mooie, zachte bosgeur. En allebei zo verrassend. Dat ik zoiets had van, dus ik heb daar nog geloof ik wel een bar van gehamsterd. Ik denk voordat ze er dadelijk uitschieten.
Is het clubwaardig? Grensgeval. Kijk, zoals die Raspberry Hibiscus, die is clubwaardig. Die twee. Ja, ik heb natuurlijk zat mooie geuren voor in mijn slaapkamer. Dus weet je, je moet een keuze maken. Maar het, weet je, ze hebben net niet mijn club gehaald. Maar ze zijn zo mooi. Ik hoop ook dat Sensi ze volgend jaar gewoon weer terug laat komen. In de lente zomercatalogus. Dus echt zo super lekker. Dus ja. Ook voor de slaapkamer opgemaakt een bar. En omdat die zit namelijk in mijn Sensi Club. Die kan je dus niet vinden. Is een bar Mediterranean Spa. En dat is gewoon schoon, fris, alsof je in de sauna bent. In het Elysium of hier in de Thermen. Dat zijn de twee grote wellnesscentra die regio Rijnmond hebt. En alsof je daar gewoon lekker aan het wandelen bent. Althans, ik dan op badpakkendag, want zo'n muts ben ik wel. Ik ben heel preuts en natuurlijk, ik ben een ziekenverzorgster en ik zie genoeg lichamen, echt, door mijn werk. Maar dit wil niet zeggen dat ik in mijn naki door de sauna moet lopen. Echt niet. Nee, er zijn grenzen. Maar ik vind het wel heerlijk. Daarom heb je gelukkig ook badpakkendagen. Dus de enkele keer dat ik dan ga, is het een badpakkendag. En dan geniet ik daar volkomen van. Dus ja, gewoon zo lekker. Echt zo lekker. Dan heb ik nog opgemaakt. En dit was van een paar jaar terug. De Bring Back My Bar Coco Lime. Ja, zoals het ook echt zegt. Coco, kokos en limoen. Zo super, zo scherp. Dat het je wakker houdt. En ik had afgelopen maand nachtdiensten. Het waren er niet veel. Maar ja, ik, weet je, je merkt gewoon doordat je wat ouder wordt. Dat nachtdiensten, je hebt altijd een dood punt met je nachtdienst. Om een uur of vier. Of meestal tussen 4 en 5. En weet je, ik zorg wel voor dat ik elk uur wel een klusje te doen heb. Zodat ik ook echt wakker blijf. Maar dan neem ik altijd mijn warme mee. Met een citrusgeur. Zodat ik ook echt wakker kan blijven. En de citrus zorgt in ieder geval voor dat ik scherp blijf. Want dat moet ook. Ik bedoel, ik zit daar alleen in de nacht. Dus dan moet je ook scherp kunnen blijven. En niet dat je denkt van, oh, ik sukkel weg. Nee, absoluut niet. Dus dan is zelfs Sensi daarin voor mij een heerlijk hulpmiddel. Maar goed, die is nu op. Dus mocht die ooit nog terugkomen in een Bring Back My Bar sessie. Ja, dan zal ik denk ik wel een paar bars hamsteren. Want ideaal. Ideaal. Daarnaast trouwens, naast de Coconut Lemon Bar een goede geurneutralisator is. Is de Coco Lime dat ook. Dus ja. Daarnaast is, had ik trouwens nog liggen. Maar 26 juni is Stitchdag geweest. En ik had hier nog één blokje van. Dus die heb ik ook opgemaakt. De Stitch Experiment 626. En dat is ook gewoon een echt een lekkere tropische geur. Fris, aquatisch. Beetje ananas. En een beetje ondeugend. Zo Stitch. En echt super. En ik heb in mijn display, want die zijn er nog steeds. De gave geurbloemen in de geur. Zowel van Stitch, maar je hebt hem ook van Angel. Hij staat in mijn display, dus zodra ik in ieder geval mijn zijkamer binnenkom, dan denk ik, oh, maar echt als geurbloem, zo super. Tezamen met in de vorm van een mooie hibiscusbloem. Dus ik hoop ook dat Sensi die ook echt een keertje in de gewone catalogus op zich gaan nemen. Zowel, hoewel ze sowieso wel heel erg bezig zijn met de geurbloemen, want we hadden natuurlijk de Essiver, ik kon helaas niet gaan. Maar ik zag wel in de verschillende consulentengroepen de sneak peeks voorbij komen. En trouwens in de herfstcatalogus staan hele mooie geurbloemen in 3 herfstgeuren. Wat ook heel erg lijkt op... wat is het? Het lijkt heel erg op een dahlia. Of nee, niet echt de dahlia, maar meer margriet. Ook heel mooi. In 3 herfstgeuren. Ik geloof dat volgende week, als ik het goed heb, volgende week en anders binnenkort, de prinsessencollectie uitgebracht gaat worden. Ook met een eigen geurbloem.
ook net zoals de Stitch en Angel variant een eigen verpakking gaat krijgen. Dus zowel het flesje ziet er leuk uit als de geurbloem zelf. Dus dat, en ik geloof dat de geurbloem dan roze moet zijn. Dus als je daar heel erg van houdt en van de geurbloemen met een kleurtje. Nou ja, hou dan in ieder geval die sociale media in de gaten van Facebook of de Instagram van Magische Geurtjes. Dus ja, want zodra die informatie er is, post ik dat altijd als eerste daar. En dan heb ik nog twee waxbarren over. Eén waar ik mee heb gemixt. En dat is Hocus Pocus, maar de Maleficent Mistress of Evil is nog steeds niet op. Maar hier had ik ook twee blokjes van. En die heb ik gemixt met Maleficent Mistress of Evil. En hopelijk in oktober komt de Villains collectie weer uit. Ik hoop ook de geurwax. Ik heb ook echt zulke leuke, gave dingen van die collectie voorbij zien flitsen. Waaronder bijvoorbeeld een buddy van Ursula. Maar ook weer bijzondere geurbloemen. Maar ik hoop ook dat de geurwax weer terugkomt. Want dan kan ik hem heel even uit mijn Scentsy Club abonnement halen. Altijd leuk. Als ik ietsjes kan besparen, voordat hij er dan weer gewoon weer keihard weer terug in gaat. Want Maleficent Mistress of Evil is een hele mooie pruime gardenia geur. En de Hocus Pocus Perfectly Wicked is ook echt een mooie geur. En tezamen, oh, kwaadaardig lekker. Kwaadaardig lekker. Echt super om te mixen, die twee. Dus ja, dan heb je een viertal kwaadaardige dames met een fantastische geur. En ik was echt een beetje in herstemming. Want het was gewoon ballenweer. De laatste dagen van juli. Het was echt ballenweer. En ik kwam echt. En ik ook had van deze geur ook nog twee blokjes over. En Dance of Autumn Frozen 2. Uit de Bring Back My Bar collectie van de zomer. En ja, alsof je in een bos loopt met herfstblaadjes waar de blaadjes vallen. Zo lekker, zo fris. Dus ik was, zoals je echt kunnen zien, ja, zowel in zomerse sferen als in zensferen, als in herfstsferen. Laten we hopen, nu het augustus is en we hebben echt wel, volgens mij moet het nu wel weer wat beter voor worden. Wat lekkerder weer. Dan we in ieder geval de natte periode achter de rug hebben. Dan we in ieder geval het lekkere weer tegemoet gaan. Dus ja, laten we hopen. Laten we hopen, mensen. Maar ja, goed. Ik begin alweer heel langzaam. Daar de herfstcollectie op 1 september de shop ingaat. Al langzaam richting herfst te gaan. Ja, goed. Er staan hele leuke dingen in de herfstbrochure. Onder andere natuurlijk een zwarte kat mini warmer. Ik word natuurlijk gelinst als ik die natuurlijk niet neem door Aya. Want dan sta ik natuurlijk op haar lijstje naast de Lannisters. Gaan we niet doen. Dus die moet gewoon gaan komen. Ja, gewoon zo super. Er staan nog wel meer leuke dingen in. Een sleutelhanger in de vorm van een vleermuis. Die ook zijn vleugel, waar je zijn vleugeltjes dicht kan doen, maar ook open kan doen. Een warmer vol met vleermuizen. Ben je meer van hoe zeg je dat? Het feest der doden uit Mexico. Daar had je natuurlijk vorig jaar al de mini warmer in de vorm van een schedel. Daar is nu ook een grote warmer van. Aantal pompoenen komen deze kant over. Europa is wat dat betreft altijd wat minder pompoengericht dan in Amerika. Daar is het ook veel groter. Dus ik vind het ook wel heel erg leuk dan toch een beetje de pompoenen deze kant op komen. Ja, er komt ook gewoon zo'n gave warme van september aan. Maar ja, goed, zodra ik die binnen heb, kan ik die aan jullie unboxen. En ik vind hem zo leuk. Dus ja, ik moet alleen even nadenken. Waar ga ik het neerzetten? Maar zo leuk. En ik mag dan natuurlijk ook weer binnenkort mijn Willens warmer gaan neerzetten. Ja, weet je, ik begin gewoon al helemaal in herfstsfeer, Halloween sfeer. Heerlijk.
Super. Dus ja. Maar goed, intussen is het mandje leeg. En dat is lekker. Want het was aardig wat. En ik heb er aardig wat doorheen gejaagd. Dus ja. En dat... dat was wel heel heftig afgelopen maand. Maar ja goed, ik had echt, zoals ik al zei, overal 1 of 2 blokjes van. Dus niet dat ik daar echt complete waxbarren van heb opgemaakt. Dat is niet. Dus dat is dus echt niet zo. Dus ja, ach. Ik heb, je weet je, aan de ene kant een beetje misdragen. Aan de andere kant toch niet. Dus ja, ik ga hier lekker even opruimen. Ik ga even een, denk ik, een boterhammetje eten. Want het is tegen lunchtijd aan. En dan ga ik eens heel even voorzichtig die doos openmaken. En dan ja, gaan we in ieder geval de volgende vlog schieten. Want hoop te doen. En zodra ik in ieder geval uitgevlogd ben, dan kan ik in ieder geval met de snuffelgidsen aan de weer. Dus ja, oh, ik heb echt te doen gehad met, ik heb echt te doen gehad met die gozer. Echt. Och. Dus, maar ja, goed. Was wel blij dat ik thuis was. Dus... ja, helemaal leuk. Helemaal zin in. Dus maak er wat moois van. Ik zie jullie in ieder geval, althans jullie zien mij wel weer heel snel. Ik zie jullie natuurlijk nu niet. Maar goed, mocht je denken van, hé, ik heb daar vragen over. Laat het in ieder geval weten. Mocht je zoiets hebben van, joh, maar hoe zit het dan? Hoe zit het met de transitiemaand? Stel gerust je vragen. Ik hoop dat ik er een antwoord op heb. En dan kan ik je dat in ieder geval geven. Voor nu, maak er wat moois van. Fijne middag. En geniet eindelijk eens van het droge weer wat we hebben in de afgelopen dagen. En ik zie jullie in ieder geval, tot jullie zien mij in ieder geval weer heel snel. Groetjes!